And I repeat once again that I did never, ever allow Mr. P.W. Botha to resign. Therefore, I recommend that Mr. P.W. Botha speak for himself. Botha comes up now. The classes now. Botha comes. Yeah, he comes up. Botha now. Dames en heren, het is een goed hier om jullie hier samen met mij vanavond te heen. En ik wil net iets aan jullie voorstellen. Dit is dat. Zuid-Afrika, zelf beleid van samenwerking natreden. Met ons wel harmonie en prestaties. Maar als er geen mengen in ons binnenlandse zaken, dulp niet. Als ons kijkt naar Ethiopië en al die duizenden kinders, dan, dames en heren, moet ons met macht en kracht alles in ons moet doen om die kinders hun levens te laten redden. En dat is die ANC wat verantwoordelijk is voor al die terrorisme-activiteiten wat hier plaatsvindt in de Republiek van Zuid-Afrika. En dat is geen plek niet voor mensen zoals Nelson en Winnie Mandela niet. En dames en heren, die minister van Wet en Orde, meneer Louis Legrandsie, zal niet toelaten nie, dat zulke mensen ons land beschadigen niet. Klaar.